Wierum, een rijstig dorpje dat haast onder de Zeediek vastplakt zit. Het is de zuur wat te rijstig, vinden de dorpsbewoners. Maar ze zitten net stil in Wierum. Ja, we willen graag wat ontwikkelen. We willen graag wat voor de regio doen. We willen graag Wierum weer op elkaar zetten, wat versterken. We kunnen hier in de regio wel wat broeken, zodat de mensen hier weer heen lopen, dat ze hier weer blijven willen. We hebben toch ergens een beetje last van wat mensen niet voortgaan in de hele regio, net alleen in Wierum. En het zou mooi zijn dat we hier wat creëren kunnen, wat mensen lukt en dat het echt wat verfraait, zodat we er voor de toekomst weer wat moois hebben. Er staan nou plannen op papier voor onder andere een stroom dat je ze nou en dan zwemmen kunnen. Nou, we hebben hier net aan een dik, staat net een heel soort water. Maar als het heeg water is en dat zit aan het strand, dan is er wel mogelijkheid tot zwemmen. En dit is het plak. Ik voor een nieuwe pier. We willen graag gebruik maken van een bestaand hoofd wat er is. Dat hoofd willen we graag opknappen of daar willen we wat nijst maken. Een soort van een pier waar we op rennen kunnen. En aan het einde van de pier is er wel een wensje om daar een bad te maken. De pier moet er ook voor zorgen dat de kwelder weer wat grutter wordt. Een oorplan is dat van een waardolympiade. Sporten op het waard. Je ziet dat wel voor je als mensen hier in Sliek sporten. Dat sport witte heeg en daar gaat de zin natuurlijk lang uit. Nou, dat is geweldig om te zien.